Dit is het bord dat het leven voor Jan er niet bepaald makkelijker op heeft gemaakt het afgelopen jaar. Ja, ik vind het eigenlijk verschrikkelijk wat de politie eigenlijk doet. Want ze schrijven dingen die ze niet zien. En daar word ik eigenlijk helemaal doodziek van. Want ze zien mij niet linksaf gaan. Ze gokken het. Ik word bekeurd voor een fout die ik niet maak. En de politie die maakt dus een fout. Dit is er aan de hand. Tussen 7 en 9 uur 's ochtends mag er vanaf de hoofdweg niet worden afgeslagen. En moeten automobilisten rechtdoor rijden. Maar Jan woont hier in de Zijstraat. En mag als buurtbewoner wel deze afslag nemen. Ik overtreed de wet niet, dus ik ga het gewoon linksaf. Waar een ander niet linksaf mag, mag ik dat wel toevallig, omdat het werkje ernaast loopt. Maar de politie lijkt dat maar niet in te zien. Jan heeft inmiddels al zeker 15 onterechte boetes gehad. En moest zelfs aan de rechter uitleggen dat hij niets verkeerd doet, maar dat de politie het bij het verkeerde eind heeft. Het lijkt erop dat het inderdaad wel handig zou zijn om iets meer duidelijkheid te krijgen. Om ook te zorgen dat ook niet andere mensen bekeuringen gaan krijgen. Daarom heeft de politie Jan nu een brief gegeven die hij kan laten zien als hij weer wordt aangehouden bij het afslaan. Daarnaast heeft de korpsleiding de agenten die staan te controleren ingelicht over de situatie. Eind goed, al goed toch? Laten we hopen dat het helemaal afgelopen is. Collega's zijn ervan op de hoogte. We zijn nog aan het bezig om andere collega's buiten het district en buiten Rotterdam ook op de hoogte te brengen. Dus we hopen echt dat dit de laatste bekeuring is geweest. Nou, ik geloof er niks van. Dus... Ik weet, ze zullen dat best wel doen, maar dat hebben ze dus 4 weken geleden ook gedaan. Dan word ik staande gehouden en heb ik dus gewoon weer een bekeuring.